Dit hier is het 125 jaar geleden dat Hidde Halbertsma in Grauw het houtjefabriek oprichtte om botervetten te maken. Het komende weekend is er een grote reunie voor oud-werknemers. De Halbertsma-fabrieken wien van enorme betjutting voor de ontwikkeling van het dorp. 24 jaar geleden maken Omroep Friesland de volgende documentaire over de romrofte geschiedenis van dit bedrijf. Gewoon Grausters hinden de tranen in de egen doet het voel. De oud piep van het houtjefabriek, dat ze de beste jaren van haar leven werken hielden. Nu is het alleen nog weer de Sint-Pieter die het silhouet van Grauw bepaalt. En krekt als de oud toer, zei ik de naam Halbertsma bij dit wetterdwarp. Benammen vanwege de broeren Joost en Eeltje en in mindere mate ik het Tjalling Halbertsma. Grausters die de Frieske taal met tal van publicaties verrieken. Maar er weer nog een vierde broer. Bernard Hidde. En de betjutting van de treie oren maar dan 4 boeten grauwrikken, voor het dorp zelfs had Bernard Hidde van gans meer invloed west. Hij weet namelijk dat maar zijn handelsgeest het fundament lei dat zijn naaitheemletter het verneemde houtjefabriek opbouwde. Een bedrijf dat jarenlang het aanzien van Grauw bepalen en ik veroordeelen zou. Het houtjefabriek stier midden in het het van Grauw. Geografisch, maar ook in sociaal-maatschappelijk opzicht. De miljoenen aan leen die door de jaren heen uitbetalen waren, hebben boven dat van groot belang west voor de economische ontjouwing van het dorp. En dat het politieke klimaat door socialisten bepaald wordt, komt zonder mis omdat Grauw een lange tijd vooral een dorp van fabrieksarbeiders weer. Goed 100 jaar na de oprichting in 1891 bestaat het Halbertsma's-fabriek nog heel tijd. Net meer als familiebedrijf en na een ingrijpende verhuizing en een drege reorganisatie letterlijk en figuurlijk ik wat verder van het dorp af. Aan de andere kant van de Ruchte Grauw staan er nu 2 aparte bedrijven voor de productie van dwarren en pellets. En dat de gemeente rewie om het haatkantoor over te nemen, jouwt wel aan hoe wichtig de bestuurders het voortbestaan van het bedrijf vinden. Jeder al, in 1942, hier een soort gelijke transactie plakvoen. Maar toen werd het fabriek dat het oude gemeentehuis aan het Joerdijske Halbertsmaplein oornaam van de gemeente. En dit pand, dat de gemeente doe inkwam, jouwt nu onderdak aan het gemeentemuseum, dat ook de geschiedenis van de Halbertsma's onderbracht is. Zoals maat in alle gevallen oud-burgemeester Vrijling aanspreken. Hij had hem als een van de schreeuwers van het boekje 100 jaar hout tegen verdiepen in de geschiedenis van het oude houtjefabriek. Het is eigenlijk ontstaan omdat er bij de kuipers van botervaten, van dit soort apparatuur dus, nogal wat onvrede begon te groeien over de verschillende maten in die duigen. De Halbertsma's, Hidde Binnert en zijn zoon Pieter Goslik, die importeerde aanvankelijk duigen uit Midden-Europa, Tsjechoslowakije, Duitsland, Baltische Staten enzovoort, van diverse leveranciers. De maatvoering van die leveranciers was nou niet altijd even accuraat. Dus er willen wel wat verschil in dikte, in lengte van de duigen zitten. En de kuipers moesten natuurlijk egale maten hebben, anders konden ze die tonnen niet goed maken. Die moesten dus die duigen allemaal weer op maat gaan maken en dat gaf onvrede. En dat bracht Pieter Goslik en zijn vader op het idee, hé, als wij nou eens zelf ruwe duigen gingen importeren, we zouden een simpel fabriekje bouwen en die ruwe duigen op maat maken en dan aan de kuipers leveren. Dan waren ze van een hele hoop geduvel af. Het leveren van standaard houtpakketten van botervetten wie een goeie set. Want met de opkomst van de zuivelfabrieken in die tijd nam de vraag geweldig toe.
Het product zou nog jarenlang verwerken worden door koepers in het hele land. Zat ik mooi te zien op dit polygoonfilmpje uit 1940. Een oud handwerk. Niet overal heeft de machine het handwerk kunnen verdringen. Zoals eeuwen geleden is vandaag de dag nog steeds op verschillende plaatsen van ons land het gilde der kuipers aan het werk. Hidde Binnert, zoon van Binnert Hidde, de broer van Joost en Eeltje, wie in 1891 de uiteindelijke oprichter van het eerste houtfabriekje. Maar zijn zoon Pieter Gwaslik, die het bedrijf in 1894 oornam, moet beschouwen worden als de grote motor achter de eerste jaren. Het fabriekje stiet bij hem achter in de tuin. Het wie size bij 21 meter en de skene hoeken wie aanbracht op verziek van zijn vrouw, om te uitzicht op het wetter houden woer. Links het oude gemeentehuis en daarboven het Joodijske Halbertsmaplein. Rechts het wetter van de baai en onder de rug de Grauw. In 1874 later schoon vanuit de rug de Grauw Sahinne. Rechts de houtloodsen van de Halbertsmas. Daarachter kwam letter het eerste fabriekje. Daar ben ik geen foto's van maken, maar deze schets, maken aan de hand van verhalen en oude bouwtekeningen, jouwt een goed beeld van de situatie in 1891. In 1900 werd het bedrijf al zoveel uitbreiden dat vrouw Halbertsma net alleen nog haar uitzicht kwijt weer, maar haar hele huis. Het fabriek van Doe waard aandreun door een stoommachine. Dit stookt waard met afvalhout. Deze beelden binnen van een vergelijkbare machine uit 1897 bij een bedrijf in de Achterhoek, dat nevens hetzelfde principe werken waard als in Grauw. De gesmeerd lopende machine van 80 pk drijft een vliegwiel aan dat op zijn beurt een as aan het draaien brengt die door de hele fabriek loopt. Via riemoverbrenging worden vervolgens alle apparaten in de zagerij in beweging gebracht. Uit de memoires van oud-werknemer Sjoerd Sjoerdsma, die als jonkje Mjonken het fabriek wennen, valt op te maken hoe het er in de beginjaren in Grauw om een tag ging. De eerste moeilijkheid toen de fabriek begon te draaien was dat het gebouw te slap was. De hoofdas lag op de balken en de riemen op de voordrijfwerken der machine gingen schuin naar beneden. Deze trek konden de muren niet uitstaan. Het was net of het gebouw begon te zweven. In 1899 werken er al 34 man in het fabriekje. Rechtsboven directeur Pieter Gwaslik. En dit is het personeel in 1906, in totaal 50 man. In die tijd vind ik de eerste stikken van de baai en de rug de Grauw al inpolderen. Sjoerd Sjoerdsma, hier achter de sliepmachine, schreeuwt door die periode. De gemeenteraad verleende, gezien het grote belang dat de gemeente had bij het uitbreiden van een dergelijke industrie, vergunning aan de heer Halbertsma ongeveer de halve baai te dempen. Indien dit niet was toegestaan, was er dit gevaar aan verbonden geweest dat de fabriek verplaatst zou worden naar Leeuwarden, waar de heer Halbertsma ook eigenaar was van terrein aan de Harlinger Trekvaart. Doch Halbertsma wenste niets liever dan in Grauw te blijven. Grauw in Friesland is een van de zonderlingste plaatsen van ons land. Er komen handelsreizigers, er komen binnenschippers, er komen watersporttoeristen, maar één man komt er nooit, Sint-Nicolaas. Het wie kreeg dat eigene van Grauw, met tradities als het Sint-Pieterfeest, dat Halbertsma het daar bracht om hem boeten het fabriek voor het dorp in te zetten. Als rietslid en steertelid, maar ik als gongmaker achter het Grauwster ziekenfonds het Gild, de Arbeiderswijk Oosterveld en tal van oren sociaal-maatschappelijke activiteiten. Het wie een echte patriarch in de goeie zin van het woord. Werd Jermoed wie wat anoniem turf en balen bezwargen. En toen het fabriek 25 jaar bestier, wie het Halbertsma, dit als een van de eersten in ons land, met een pensioenfonds begon. Daar zul je nou om lachen, maar iedereen die dus 60 jaar werd en minstens 25 jaar bij het bedrijf had gewerkt, dat was tevoren wel 25 jaar, kreeg je een dubbeltje per week. Plus, er kwam er ook nog bij 3 dagen betaalde vakantie. Wie had dat in 1916?
Ik het bankje dat deze malie op zitten kwam van Halbertsma. De opname is van 1923. Intussen kan ik de nieuwe generatie Halbertsma's hem aanzien. Op goed 20-jarige leeftijd waard zo'n Hidde in het bedrijf opnam. En letterlijk kwam zoon Jan-Nicolaas Mulder. Na het versterren van Pieter Gwaslik in 1924 zouden zij voor lange tijd het beleid van het fabriek bepalen. Het personeel verhoor ik en wat minder onderdanig. Meesken als Andries Hondema, jaren vakbondsvoorzitter in het bedrijf, Jan Brouwer, als secretaris van de bond en Ponghaner Maarne de Leeuw, stien gans kritischer voor het directieoor. In Nijfriesmaheem, het bejaardencentrum dat Brouwer wennet, worden de belevenissen nog eens ophellen. Ja, de week dat kwam. Ja, ik weet het. Ja, ik heb wat een aparte instelling, denk ik. Maar ik kwam eerst in de berg met de lanen bij in. Dan moesten we skielen. En dan moest ik dit zo doen en dat zo doen. En toen was er aankondigen dat die in de fabriek werkten, losse meisjes, die kregen 5 cent meer. Dat ja, op het moment dat ik kwam bed, is weer gewoon razen en hoi Andries. Ja, ik zei, wacht eens even, eerst eens even praten. Die 5 cent, die moeten wij gaan. Wij werken hier ook in de fabriek. En dit gaat in de fabriek. Die moeten wij erbij gaan. Ik zei, ik wil er zelf wel heen. Ja. Nee, ik zei, dat kan niet. Dat moet ik doen. Oh, nou, ik zei, dan ik maar door. Nou, het had 14 dagen worden voordat wij kennis kregen dat wij die 4 cent niet kregen. De eerste grote spanning tussen personeel en directie winnen in Jontje Santjen, door de fabrieksarbeiders een vakbond opricht wonen. Daar moesten de Halbertsma's dikwijls niet van ha. En toen is een van de arbeiders, Pieter Terpstra was dat, is met een latje, gewoon een latje zo. En in zijn zak een kleine spijkertjes en een hamer in de hand. Nou, dat latje en die hamer wekte nergens achterdocht in de timmerfabriek. Is hij langs alle afdelingen gegaan. En met de boodschap, dat was op een zaterdagochtend. Morgenochtend, zondagmorgen, houden wij bij Van Stralen, geloof ik dat het was dan Café Van Stralen, houden wij een vergadering om te komen tot oprichten van de afdeling van de Nederlandse Fabrieksarbeidersbond. Als jij daar aanwezig wilt zijn, moet je een spijkertje in dat plankje slaan. Dat niemand door zijn naam te zetten, door niet met een lijst rond te gaan, dat durfde men niet. Een spijkertje in dat plankje. In totaal kwamen er 34 speakers in het plankje en de vakbond wie een feit. Het zou likwijls nog een iris wat dworje, jet de directie ik maar die bond om de tafel woer. Dat we in 22, toen moest er oerwerkt worden. En ze hier iedere van de methode van bijvoorbeeld medisch 2 uren, dan zijn ze, nou, je moet jonge uur werken. Dan was die maar een brief kon er rustig jong zo lang. Tot op het moment, er was weer, en daar weet ik zelf niet bij, zijn, ze willen we het meer. Als zij de vakbeweging net herkennen willen, dan willen wij ook net doorwerken. En ze komen net een kant maar uit, de vakbond was herkend. Dat is het begin geweest. Van dat moment af kon de directie net meer om de bond heen. En zo de invloed van het personeel hield dit verder aannemen. Het bedrijf draaide goed in die tijd. De houtwerf op de andere kant van de rug de grauw wat uitwaaide en op een nij wat een stik van de baai opslokt. Njonkende houtpakketjes van botervetten wien ook de bedrukte verpakkingskistjes een tegenwichtig product worden. Begin 30 jaren kwam daar likwijls verhoring in. Dat zakken staren we wij. Er kwamen al hele goedkope zendingen uit Polen bij. Ja. Nou, wij kregen het wel om nog te schaven. naai te bewerken, te schaven. Ja. Maar dat bekeren altijd van alles, jongen. Maar dat was voor u een grote klap. Want toen zakken dat gewoon wij. En toen heeft de directie dan besloten om een warenfabriek te stichten. In die oudere minste tijd. In 33. Nou, dat weer toen een hele minne tijd. Ja, En dat ze toen nog onder wassen. Ja. En dat ze toen die concurrentie van Bruinzeel eigenlijk mee kregen. Het besluit om met dwarren te beginnen wie nou ik net injoen om er een gat in de merk weer. Het wie er een neetsprong. Om tussen dure veer- en groefmachine, nog maar correct aanschaft voor een nieuwe productiemethode voor kisten,
sok meer werk leveren dat de aannemers voortroemen. Om de machine doch rendabel te maken, wat uitvoert dat er extiel voor paneeldwarren maar maken worden konen. Dat bruinzeel zocht net juichen zo wie we verwachten. Maar de concurrentie weer zo vol dat Halbertsma onkundigen de 20 afstudwerknemers dient te aan. Dat joeg ik wel staan opscoor dat in plak daarvan een leersverleging van 10% aankundigen waard. Het had tot een staking west, de rijksbemiddelaar en alles erbij west. En daar is de goede goed, jongen. Maar ja, door weer de vakbeweging ik nog in die mate dat ze ik in staking wil zeggen. En het is uiteindelijk op 6% uitdraait. Maar dat is mij nooit vergeten. Directeur Mulder kreeg Bruinzeel uiteindelijk aan de onderhandelingstafel en wist daar vergelijk te komen. Deze opnames binnen makken in 1937 doet Mulder en Halbertsma beide 25 jaar getrouwd winnen en een reisje voor het personeel op touw zetten. Maar misschien wie het feestje ik wel om het uitstel van die 20 ontslagen bij wat goed te maken. Halbertsma hier intussen namelijk wel inzien dat dat goed in de waar weer en dat had hem lang dwars zitten. Daarom kwam er in hetzelfde jaar dat dit reisje gehouden werd, ik maar het uitstel om een fabriekscommissie op te richten, een soort van ondernemingsreer. Voorzitter was Andries Hondema. Lang zou die commissie dikwijls net functioneren, want toen de Duitsers in 1940 ons land binnenvoelen, moest ik Hondema onderdoeken. De Halbertsma's rekken in die tijd actief bij het verzet belutsen, maar wisten ik de fabriek draaiende te houden. Ja, hoe weet ik dat? Want ik ben door ik voortrekken, door ik die direct met me west. Krabbenspul en alles hebben we nog maken, toch? Ja, zeker. Ja, om een meisje in de fabriek te houden. Ja. Krabben en naaidwaskes. Nou, het was een poeder, het waren wat we er net maken. Zeker. Ja, maar die krabben waren hoofdzakelijk maken voor de weermacht. Ja. Om een meisje in de fabriek te houden. Ja. Minuutjekist, niks. Konden we een minuutjekist daar altijd maken. Hè? Ja. En voor de oorlog wie het spultje werken. Ja. En in een bezettingstijd kreeg je een hele periode de bezetting eenmaal langzaam. Ja. Nou. Halbertsma verleert dwarswegers in de oorlog. Jacob Hilkema, adjunct-directeur in het bedrijf, waard in 1945 deersketten door de Duitsers. En directeur Jan-Nicolaas Mulder verstoor in 1943 aan een hartaanval. Zelfs werd Halbertsma de laatste maanden van de oorlog vasthouden in een concentratiekamp in Duitsland. Na de oorlog, wie het eerst zegt van de meesten, heel oors. De zeerstellingen die verdwenen. Die er weer. We slechts weer. Ik geloof wel, bij mij net uit de verleden, zei hij zelf goed ondervonden. Wat had er kwaad in de oorlog? Want zij haar deel ik wel hoor, hè? In verband met de bezetting. Na de oorlog kon je volle meer meepraten met de directie. En met afdelingschefs enzovoort. Het democratiseringsproces kwam in een streamversnelling doordat Halbertsma, dit zijn zwakke punten ik wel koer, een tweede directeur aanstelde. De tegen diplomatiek instelde CCF-manager Timo Herman Hugers. En die heer Hugers, die hier hetzelfde gevoel als dat wij als vakbondmeesken, ik wil wat heen, gezamenlijk de boel weer opbouwen. Ja. De periode van meneer Hugers, dat werd altijd mooi. Ja, dat weer machtig. Ja. Dat weer machtig. Een echt parlementair figuur weer dat. Dan kon je geen mooier kerel treffen. Nee. Prachtig. Voor het iedereen dat maaide aan. En later kwamen ze bij, nou maar we dat en dat, want hoe zullen we dat oppakken? Ja, zeker. Daar was volle mee praten. Ja. In die tijd stie ik de volgende generatie van de Halbertsma's familie kleer. Zowel de beide zwanen van Mulder, Klaas-Jan en Pieter Gwaslik, als de enige zoon van Hidde, ik en Pieter Gwaslik, waren in de topopname. De laatste zo'n wichtige rol speel je bij de introductie van de pallets. Op zakenreis in Amerika nam er een heftruck naar alle gedachten de eerste van Nederland maar naar huis. Maar in de achterholle de gedachte, der in grauw speciale laadborden voor de meidjen. En toen kwam er een leesbestellingje. En toen heb ik het eerste maal maken en de eerste pallet. Nou,
En vandaar is ja, een van de grootste pelletfabrieken is er uitgeboren. Ja. In 1949 wie Hidde Halbertsma 40 jaar directeur. Dat het net een man van recepties wie, wist elk wel, dus het zou vooral een feest worden voor het personeel. Want alweer vaak impulsief, nwask en tegeneigenzinnig, hij stier, liek als zijn voorgangers, voor zijn personeel. We kunnen gerust vaststellen dat van Halbertsma's komt de meeste taaiigheid wie als er wat gebeuren moest. Zij lieten net veel dat er onderscheid wie. Zij herkennen je wel. Ja, maar maar het zou zeggen, zo'n eens baas heden nemen we hem altijd, Hede Halbertsma. Ja. Die man die wie zo, hij meende dat er goed deed. Maar van in u zeggen, wie dat verkeerd. En dan wordt er nooit van zijn standpunt uitgaan. Die moeilijkheden hebben we met hem aan. Het houtjefabriek maakte in die tijd een periode van grote bloei terug. En waar het zelfs als voorbeeldbedrijf opnam in het programma van een groep journalisten die in 1952 in het raam van de wederopbouw op uitnodiging van de minister terug het land reisden. Doet de groep, dat ik Vrijling bij wie, als journalist van het Parool in Grauw aankwam, jaden ze nu voorop. Halbertsma maar door op zijn bekende toon zijn dat de filosofie van het bedrijf helemaal net op groeirechten wie. Maar dat het er alleen nog maar om ging de klanten tevreden te houden en de mensen aan het werk. Maar wat Halbertsma daar toen over vertelde, maakte nou geen diepe indruk. Wij wilden expansie. Nederland moest omhoog, zich ontwikkelen, nieuwe grote bedrijven, werkgelegenheid enzovoort enzovoort. En dan kom je er plots bij een man die zegt, van mij hoeft dat allemaal niet zo nodig. Ja, dan val je niet van om hoor, echt niet. Nee. In 1966 wie Vrijling op een nij bij een roenleiding in Grauw-Belutsen. Maar doe als gastheer van de VARA en als burgemeester van Idadradeel. Hier zitten we dus midden tussen Halbertsma's fabrieken in aan beide kanten. Want er was een fabriek, houtopslag, precies er midden tussenin. Je kunt zeggen, dit is een brandgang tussen het bedrijf door. Dat is heel belangrijk voor zo'n grote houtfabriek. Ja, 650 arbeiders ongeveer werken hier. Houtimport uit de hele wereld en het maken van deuren en verpakkingsmateriaal en al die dingen. Hè. Vrij groot geval. En dat weer diplomatiek uitdrukt. Want al wie er in die tijd nog geen sprake van gemeentelijke toekomstvisies, maar de recreatie als speerpunt, in die tijd groeide al wel het besef dat zijn fabriek eist een wat te groot geval weer in zijn dorp. Grauw is geen industriekern. Hè. Grauw is een woonkern, die heeft een tweetal behoorlijke industrieën, dus Halbertsma 650, de Volma 150 arbeidsplaatsen. En die zijn historisch zo gegroeid. Hè. En je moet in dit watersportgebied dus ook wat voorzichtig zijn, maar bovendien, je bent niet aangewezen als industriekern, dat is de hele zaak. Doet de Halbertsma's een periletter op een nij uitbreiding wonen, stelde de gemeente dan in grenzen aan de inbreuk van het bedrijf op het dorpskom. En dan hebben wij een soort gentleman's agreement getroffen tussen directie en gemeentebestuur. Misschien in eerste instantie alleen maar tussen de directie en de burgemeester, die dat naderhand aan zijn wethouder vertelde en aan de raad vertelde, zo hebben we afgesproken. Dat zij niet meer verder zouden uitbreiden in het dorp. Alle uitbreidingen zouden plaatsvinden aan de overzijde van de Rechte Grauw. En dat dan de vrijkomende gebouwen, die zouden tegen een schappelijke prijs worden aangeboden aan de gemeente, om daar een stuk dorpssanering tot stand te kunnen brengen. Dat is nooit op papier gezet. Dat is een mondelinge afspraak geweest waar beide partijen zich altijd tot in de puntjes aan hebben gehouden. De groei weer door Liekwals ook al wat uit het bedrijf. Want de uitbreiding van het technische dienst in 1961 had uiteindelijk de laatste grote aanslag op het dorpsbebouwing west. En hoewel het bedrijf in de 60er jaren nog wel wat groeide, kan 11 juni 1960 misschien wel beschouwd worden als het keerpunt.
Wat begon als een onschuldig brandje, hier binnen de kwaste keren de volslijne houtwerf in de macht. Ja, het is vreselijk. Verschrikkelijk. Ja. In één woord. En uiterst gevaarlijk. Ja. Want de Hoe wind komt is het daar? zodanig dat een gedeelte van grauw hier ik in de brand kan. Oh ja, dat knetter van dat hout. Ja, maar dat denk je, dat weer een oppervlakte van, nou misschien maar een van 4 of 5 hectare. Alle hebben En de heren Hugens en Halbersma, die weer in de Rijk. En toen weer er een brandweerman, die zou een sigaret opsteken. En toen zei de heer Halbersma, dan mag je net roken. Een jaar na de brand luts de Halbertsma hem na 53 tjenstjaren uit het bedrijf waarom. Een jaar later verstoor onverwacht directeur Huges. In de periode daarna maakt het bedrijf drege tijden terug. Want ik het houtjefabriek zou net ontkomen aan de tragiek die in zijn soort familiebedrijf taslacht. Te volle opvolgers en net al lieke geschikt, maar als gevolg dat het kapitaal verbrokkelt en de besluitvorming slim behinderen wordt. In 1964 loekt directeur Klaas-Jan Mulder hem uit het bedrijf waarom. En later, in 1970, zijn broer Pieter Gwaslik. Het bedrijf werd dan verkocht aan Swedish Match. En daarmee komt dan goed 80 jaar na de oprichting terug hier binnen een eind aan de hegemonie van de Halbertsma's van het houtjefabriek. Dat begon in de tuin van zoon Pieter Gwaslik en dat nevens zijn zoon Hidde net op groei jeugd wie, maar dat in 1970 haast heel grauw besloeg. Hidde's zoon Pieter Gwaslik zou eerst nog aanblijven als adviseur, maar luts hem ook in 1970 waarom. Hij is daarmee de laatste Halbertsma-directeur van het houtjefabriek. Na de Halbertsma's breekt een periode van grote onwissige zoon. Directeuren komen en gaan. En in 1977 wordt de Noordelijke Ontwikkelingsmaatschappij eigenaar van het bedrijf. Dan wordt ik een begin maken met de verhuizing. Maar als het bedrijf in 1980 ontmantelen wordt, gaan er net meer dan 350 mensen mee naar de andere kant van de rug de Grauw. Joka zei, Holbert, maar is dat met de tijd meegegaan? Jawel. Of? Dat er ontslagen is geweest. Mulder, de Mulders en de Halbersma's gewoon uit. Ja. En toen weer dat kapitaal van de Mulders weer er net meer. En toen moest Halbersma, die moest wat oorzieken. Maar door het tweede met te krijgen, die had de zaak uitbergelen en nou, toen ging het uitbergen. Nou, toen had er een paar weg, die had dan wel de gouden handen gekregen, als ze erop donder. Je houdt maar weer eigen en tot later kwam het die vreemde handen, hè? Ja, zeker. Ja. Er zijn wel mensen, dan vraag je, nou Piet, wat zei je er nou van? Ja jongen, ik zei, je mag je wel van stien werden als dit je net een beetje aangeeft. Nou, we gaan alles opbouwen, jongen, wat er hier om ons heen stiert. Deze naaie loods en ik. Nou, en nu sta je in een puinhoop, dus ja, dat gaat je aan. En nou, dan, ik kom zeggen. Zeker zeg wat ik het allermeeste vond en het allerraarste na de tijd, dat die fabriek stapstier en uitbrutsen was, maar dat die piep naar beneden kwam. Dat vond ik het allermoeilijkste ogenblik, want daarmee weer het finaal gebeurd.